race in onder andere Hongarije, Noorwegen en Duitsland. Het laatste onderdeel van deze middag zal zijn het uitreiken van de zilveren medaille voor 24 jaar langdurige en trouwe dienst aan de compagnie-champion van onze brave compagnie, de champion Gerardu. Dames en heren, zou je even graag willen staan? Wij, Willem-Alexander, bij gratie Gods, koning der Nederlanden, prins van Oranje-Nassau, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Gelet op artikel 28 van het militair ambtenaarreglement hebben we goed gevonden en verstaan te bevorderen bij het beroepspersoneel van de krijgsmacht bij koninklijk besluit nummer 2014-002-068. De tweede luitenant der Limburgse jagers, Porankiewicz, de tweede luitenant der Limburgse jagers, Richter. Onze minister van Defensie is belast met de uitvoering van dit besluit. Schravenhagen, 27 oktober 2014. Aan de koning, gehoorzaamheid aan de wetten en onderwerping aan de kruistucht. Waarlijk helpen mij God almachtig. Ik beloof trouw aan de koning, gehoorzaamheid aan de wetten en onderwerping aan de kruistucht. Dat beloof ik. De minister van Defensie, gelet op het koninklijk besluit van 19 februari 1825 nummer 97, kent toe met ingang van 20 mei 2015 het onderscheidingsteken voor langdurige en trouwe dienst in zilver aan P.H.J. Gerardu, Utrecht, 19 maart 2015. De minister van Defensie, voor deze de commandant landstrijdkrachten M.C. de Kruijf. Echtgenoot en dus papa. Zonder de steun van de thuisfront, dat roepen we altijd, en dat is ook zo, kunnen wij niet. Maar u moet eens weten hoe vaak wij van huis zijn en dat we het allemaal zelf moeten oplossen. En Sam, ik wil jou daarvoor een klein goedmakertje aanbieden. Ik weet, het voldoet daar niet helemaal aan, maar we doen het toch stiekem. Ik krijg een mooi volksbloemen. Dat kunnen wij. We kunnen vechten, aanvallen en verdedigen. Maar bovenal belooft hij echter dat zijn kameraden... 3, 2, 1...
Jullie nog allemaal een stap naar achteren? Ja, nog verder. Mars! Ga maar. Voorwaarts. Mars. Uit! Hoi! Hoi!